Wil best erop onthelpen, Boeken? Even de rotzooi oproepen, ja. Oei. Hier maar, ja, er zitten touwtjes erop vast en dan lukt er hem zo uit water bij. Oh, daarachter zit wel. Daarachter zit water. Hartstikke even. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Shaki! Zeg maar goedemorgen. Goedemorgen. Wat is die op de planning? Wij zijn van plan om even naar het scootje van Paken, Ilke en Beppe Atjan te gaan. Even zien hoe het ermee gaat. Oh ja, zaken was die nee seconde in Charlotte. En die nee trui. Stukje. Woehoe! Cool hè? Een dikke raceauto. Dikke Audi. Oh ja, koud hè? Ja, en die Paken, Ilke en Beppe Atjan zien. En voor de rest zien we wel zaken. We zullen de guide misschien over die vangen kennen, jongens. Hè? Want Laat het zwaarduitje vangen. wat is er met guidje in de hand? Hè? Dat een baby in de buurt. Ja, had ik een baby in de buurt, maar had ik wat een zere poort, hè? Ja. Ja, dus gaan we zien of we dat guidje vangen kunnen en dan even het poortje even een beetje. En misschien stekken die nagels voor. Ja, even de nageltjes wat ervan, hè? Ja, ik heb helemaal lekker. Ja, je zei het, maar ik denk dat er al in nog eten krijgt, maar er gebeurt wat meer. Kom maar, jammer dit. Kom maar. Wel zielig. Nee, dit is zielig, schat. Het is zielig dat de les het poortje had, hè? Tja, gewoon een nageltje knippen. Dat een beetje nageltjes. En dan had er een beetje de lijst van. En Paken doet echt net de volle. Dat ben bij die ook net hoor. Altijd een beetje eraan. Ja? Misschien hoe mooi rustig wat er is. Hey. Dat hartstikke mooi. Onder. Dan gaat daar rommel in zitten. Nou, dat zie je, dan begint het een beetje te pinken. Die Ron net missen goed, hè? Dat is echt schande, toch? Een geitje. Zo, dit moet je gewoon zien nageltjes. Even nagel knippen. Moest even vegen. Tja, lukt het al een stuk beter, hè? Nee, het lietse vakje. Ja, dat is genasje. Dat doe je maar een beetje op een vlier hier. Paken kennen we goed, hè? Want dat was het zielig een beetje. Nou ja, vies doet zielig dat men die nageltjes knipt dan. Nee, alleen een guide. Ja. Die had hele grote nagels. Klopt. En als die nagels allemaal wat daarin zitten, dan kan die daar in die oren steken. Ja, Daarom heeft last van zijn poort. en daarom mag Paken hem even helpen, toch? Is toch leer van Paken? En hij zit nou wel mooi rustig, hè? Hij denkt van het mat even, hè? Tja, dat Paken de spuitspul op zaak. Zit mooi blauw. Hé, dat is een mooi kleurke. Ik ben zien hier. Mooi blauw. Nou, jongen. Vriend, jij zou denken, het heeft me wel ballen. Moet je dat bokje wel lekker halen, ik weet je. Ja, dat wordt lastig. Ze mag naar Bix gaan. Kom maar, sik. Kom maar. Maar ik moet voor mijn bedrijf. Zit er op mijn hoek. Kom maar. Kom maar. Sik. Nou, ze denken wij niet. Gaan ze niet doen, hè? Dat was even duur. Ja. Komt er met hondje op mijn hoeken. Kom maar. Zo. Ik ga lekker aan de kant. Ja. Klopt die man naar Jan. Ja. Dan pak ze alle hier, man. Ja, ik zit ervoor. Zit ze er al in? Ja, zit er al in. Nee, bokje. Hier in het hoekje zit een bokje. Die is het bokje, hé. Ja. Zo, dan pak ik. Zie eerst voor, nee, die, maar die. Ja? Oh, ja. Tja, gaat Paken in een houtgreep. Ja. Wat men dat moet goed houden? Ja. Ja, nou, zo mooi wat. Ja, die wacht het wel weer om. Die had nog... Ja, honger.
Die moet even... ja, het hakje zo. Nou, mooi. Nou, guides, ik ben klaar. Jelke is druk bezig met het huis. De ombouw, met het verbouwen. En die moest even wat kabelspul hebben. Dus dat had er besteld. Dat is natuurlijk nog net naar een winkel om wat op te halen. Maar had het besteld en konden we afhalen. Nou, Beppe wil alleen op een bandjes passen. Dus ik zei dan, hel ik dat hut even op. Ik kan hier mooi terug in. Dus ik zal even naar het dak daar. En dan hel ik dat even op. Ik kan hier, ik ben verder nou. Jelke, hier krijg ik bellen om een kabel. Coax, volgens mij. Iets meer. Ja? Mooi. Best gedaan. Zie je wat service hebben we hier, hè? Ja, ik ben alleen nog om op te hellen. Ik ben net wakker ophellen, hè? Ik mag betalen en ophellen. A few moments later. We zijn weer thuis. Zo. Even zien wat er mee bezig is. Joehoe. Hallo? Oh, hoi. Hebbers. Ja? Dit wie het? Goeie? Ja, dat denk ik wel. Nou. Best de boeten om bezig? Neem je? Boeten om bezig? Laatste pielgaatjes. Ja. Nou, ik zal even naar de jeugd daar. Ja. Dus met me al lossen. Doei. Hey, doei. Yes. Oh, best er ook onthelpen boeken? Even de ratzooi oproemen. Flink, ja? Ja, eens. Kom eens. Kom eens. Kom eens. Kom eens. Dit is los. Nou, wat een nep. Jammer, joh. Dan kan ik hem echt met voet gooien, hé. Kan ik hem met voet gooien? Wat was het nou? Kom eens. Kom eens. Kom eens. Kom eens. Kom eens, Jera. Goed zo. Hij is bang dat ik hem afpak, denk ik. Nou, dan mag nog een bootje, vriend. Doei. Oké, ik ga even zaken met mijn nerf. Nee, jij Is hem verstoren? Dat is net eerlijk. Ik kan maar in je pijltje. Komt-ie. Hij bukt de krak. Wacht, ik laat hem alleen laden. Onder de box, onder de box. Onder de box, Onder de box. onder de kast. Onder de kast. Ik ken een spier. Haha, jammer joh. Oh, kijk maar. Maar is de box wat aan de kant kopen? Dus kom maar aan de kant. Ja. Hé, hey, maar toen strijk je, dus wie is net zo bang? Hoe kan dit dan? Hoe kan het verschil zo groot? Ik ga van mijn beeld. Nou, We zijn de rondbeeld. kijk het. Met die ontwapje. Ja, waar had ze shit? Doe weg. Oh. Die weer aan. Dat is wel heel te... Dat kan ik. Ja, dat zit er. Hier is helemaal erin. Oh, shit. Pak niet maar. Ik zal even winkel, ja. Fucking dit dus. Ik weet wat er niet in is. Mijn bips. Je weer op je bips. Dat is zeker. Jij, die jaren. Hé, wat ik dan? Hij
En ik kan ik lezen hier. Snel op je Kijk man. Oh, zet hem maar in. Die pakt hem. Laat je erop? Ja. Ja, maar ja. Ik had niks. Til door. Waar je? Tief. Jelke bellen, we gaan zo naar Paak-Elke en Beppe Atja naar het scootje. Die binnen een maand op Calafatria. We hebben weer een mooi meidje. Zodat je hoe het daar gaat. Mama, ik mis je. Ik ga je pijltjes erin. Oh. Ja, maar dan gaat het net erin. Nog 1 ronde. Oké, net op de hol, hè? Oké. Zo doen we, jongen. Oh, Nee. ik schiet hem onder de kast. Kijk daarbij. Maar het is te laat erin. Oh, je non. Oh, jammer. Voor 12. Oké, nou, nog een shirtje. Op een camera. Oh, net op... Nou, waar is die jongen? Oh. Ja, wij gaan weer in de zaken. Wist wel waar we heen gaan? Nee? Goed je vinden. Goedje verder. Pak de baard bij de stut, let maar. Opa. Oh, rennen toch? We gaan naar Paak-Elke toch? Naar het scootje in Dokkum. Die lijkt daar op de Werf. werf, heet dat. Ja, misschien kan hij even vertellen wat zou je die met het scootje heet? Een stukje vlak in kan. Ja. Dat weer afkeurt. Omdat ze maar ploegjes zielen, omdat het al je strenge eisen vonden. Ja. Maar ja, dat stukje weer dus een beetje verrot als een gotchi. En waar gaat dat erin maken? Ik, de jaren maar niet uit. Tje, vakmantjes, hè, vakmantjes. Hobbyisten, hè? Oh ja, hobbyist. En, heb je dat wat slagen? Ja, ik doe het al. Mooi. Dus als er aan te wetten, gaat er net zinken. Of dat is de hoop. Nee, dat weer dat orenscootje. Nee, ik denk dat we weer aan het testen. Ah, mooi, mooi. Soon after. De binderzaken. Hier leidt erin, hè? Jullie? Ja. Tje. Nou, de shirtpaak en beppen er binnen. Tussendoor. Hier los. Ja. Zo. Zo, joehoe. Hoi. Ah, goeie. Nou, goeie. Daar winnen we. Maar de shirtzaak nooit de grut. Lijkt het nog volle grutter als er in het wetter lijkt, hè? Dat is een hele ding. Netjes. Ja, wat sla je? Mooi, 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 mooi. Ja, prachtig, netjes. Nou, dat mag ik wel naar de chin slagen. Ja. Ja, die wil me dan een keer dat crèmekleurige. Ja. Hey, zaken. Dus toen naar de kapperbest. Eindelijk wel, hè? Een heel snel kapsel. Een snel kapsel had er gekregen. Turbo. Lijkt het dan weer beter, hè? Ja, dat had ik een beetje bij maar ja. Wat valt hij daaronder? Dus wat content, maar Ik kwam even schieten of ze in Burger moet dit. daar had je een stuk erin zetten. Ja. Ja. Mooi, hè?
Netjes man, hele klus. Ze zaken, je zit al je tjeltjes onder. Gaan ze hem er zo uitlutsen, zie je dat? Kijk, zo'n treintje, dat leidt erop. Dus gaan ze met de tjeltjes eruit. Ja, maar ik denk maar een lier of zo hier. Zie je? Tja. Hier maar, ja, dan zitten touwtjes erom vast en dan loopt er hem zo uit waterwij. Achteruit zo? Ja. Als de... Als je er weer in gaat, dan gaat er die kant weer terug de dwaren. Dan maar ze naar de dwaren toe. Dan doen ze de dwaren hier en dan kunnen ze er weer uit wel letten. Dan letten ze hem weer in het water gliertje. Dat is maar een schijn. Zie je, daar zit een grote door. Mijn is clear. Dan gaat hij in het water. Maar dat ben ik nog. Dan gaan die dwaren hier en dan kunnen ze er weer uit. Zie je, gaat het naar beneden. Leidt hij dan net van in het water? Het gaat stadig gewoon gaat het zo naar beneden. Steeds meer in het water. Rent al. Oh, daarachter zit water. Daarachter zit water, ja. Maar het is even zien. Is cool. Kijk, hier staat water in glisje. Je gaat steeds meer in het water heen. Maar het blote kult niet onder het water. De karren gaan onder water. De karren gaan En op een onder gegeven moment bloot de boot eruit. En dan op een gegeven moment dan komt het steeds diep, dan gaat de boot duwen. En dan is de karre weer naar beneden en dan kan het scootje weer grauw varen. Nou, Remma is tot het einde. Nee, niet laten vallen, hè? Met een nice gewoon. Io. En daar leidt. Wat leidt er? Beetje rotzooi, je hebt het zo, hè? En daar leidt hij terug zo in. Nee, dat is net netjes. Zo je hebt het net. Dus hier al je hinnen dreun. Zal ik je mee een verbinding inletten? Zie je, hier komen we erin. Dit is de roof, die is wat groter dan in een origineel scootje. Hier is het keukentje in. Kastje brood. Nou, is dit het erom? Daar lag vroeger de turf. Of de strand. Of wat dan ook maar. Nou, en hieronder weer een vleer verratten. Hier zit de wc. Dan gaan we even verder. Dan gaan we naar voren. En daar, achter die 12 lietse dwarkes, daar zit een slipjemmeke. En waar slipte je vroeger? Het is hier net heel licht en misschien een beetje te donker voor je om goedje. Maar hier slipten vroeger de benches. Scootjeskippers die hielden wel, nou, misschien wel 5, 6 zo'n bij. En die slipten hier dan met zijn handen. Zie, hier ben ik bij hen. Maar die weten het toen nog net. Ja, je moest lading lezen. Want ja, hoe meer we mij nemen konden, hoe meer dat ze verzinnen. Hey, bedankt. Want hoor een keer. Van je komst? Ja. Dooppaken. Fred paken net een dikke kroep van die. Groet nog bij. Ja, ze hebben het wel. Oh, we hebben het overal. We hebben ons keer nodig. Paken er even. Even ze naar je trui. Ja. Leuk is die. Ja, die Nicole Short. Vind ik zeker leuk. Zeg mond hoor een keer. Doei doei. Nou, wat weer een dij. We sluiten de dij al met een kampvuurke. En een soort van windrechtige barbecue. Wat hebben we hier? Ah, lekker, lekker, lekker. Nou, ik zou zeggen, abonneer je. Dan missen we helemaal niks. En vier ik net om een blauw toekomst heen te gaan. Hey, tot een keer.